Men is waar? Waar is men? Oh, moet je van onder naar boven lezen? Ja. Waar is men? Ik had dat eerder gezegd. Waar is men? Is men? Is men. Ja. Je moet me heel, heel mee raken. Oh, alles weg? Is dit het? Is dit het? Ja, ja, dit is het. Oh, wat een lange weg met niets. Zo. Doe je nou? Dankwoord vooraf. Oh, wacht heel even. Wat? Nee, ga maar door. Dankwoord vooraf. Goed, heel graag. Heel graag. Heel graag. Heel graag wil ik een woord van dank richten. Wat wil je heel graag? Heel graag wil ik een woord van dank richten tot mijn liefhebbende vrouw. Aan mijn liefhebbende vrouw Rita, die mij gedurende de voorbereiding van dit project. Wat is er? Sorry. Wat is er? Is dit serieus een dankwoord? Ja, tuurlijk. Nee, dat geloof ik toch heel graag. Dat gelooft niemand. Tenminste, ik geloof het niet. Heel graag wil ik een woord van dank richten tot mijn liefhebbende. Wat is er? Nee, ik vind het gewoon bespottelijk. Maar goed, ga maar door. Ga maar door. Doe maar. Kijk, dit is belangrijk. Ja. Dit is heel belangrijk. Ja. Ja. Zij is er altijd voor mij geweest. Ach, maar goed, zij is er altijd voor je geweest. Ze is helemaal geen suffer. Nee, natuurlijk niet. Voor jou. Ze is helemaal geen suffer. Nee, begrijp ik. Ga maar lekker door. Doe maar. Met haar geduld en advies. Ach jee. Ja. Kijk, hè, ik vind dat gewoon netjes. Ja, ja. Ik vind het netjes dat ik... Nou, dat is het. Het is netjes. Misschien moet je zo beginnen. Misschien moet je beginnen met... het lijkt me netjes om een woord van dank te richten tot mijn... hoe noem je dat nou? Liefhebbend? Liefhebbende vrouw? Zeg, dit is geen grap. Nee, nou denk je dat ik het grappig vind? Dit is echt bittere ernst. Tuurlijk, dat is het ook. Dat is het. Ja. Dus, bittere ernst. Doe jij dit maar. Doe jij dit maar ernstig en heel erg netjes. Kijk, hè, ik vind dat gewoon mooi. Ik vind het mooi. Ik vind het mooi dat ik, voor ik aan de eigenlijke materie begin, dat ik dan een kort dankwoord heb voor de mensen die me hebben geholpen. U lacht mij uit. Let niet op mij, ik zit vandaag helemaal fout op de kar. Dus, ik bedoel, daar gaat het niet om. Het gaat niet om een dankwoord. Het is wat er na het dankwoord komt, waar het echt... Nog meer woorden en woorden en woorden en woorden. Ja. Zeg, en wat doe jij voor je vrouw? Hoe bedoelt u? Nou, wat ik zeg. Wat doe je? Wat doen? Ik doe. Ja, ik versta je. Nou? Ik zorg voor mijn vrouw. Ja? Ik ben verantwoordelijk voor haar. Waarom ben jij verantwoordelijk voor haar? Ik zorg voor mijn vrouw. Ja? Oh, en wat doe je dan? Hoe doe je dat? Doe ik dat? Ja. Een rare vraag. Waarom is dat nou zo raar? Kijk, ik heb een project. Ja? Ik schrijf aan een boek. En ik denk na. En mijn vrouw is mijn grootste steun daarin. Zij weet dat dat belangrijk is. Oh, jouw vrouw is jouw steun. En hoe doet ze dat? En hoe steunt ze je? Pakt ze je bij de arm en tilt ze je op en brengt ze je naar je stoeltje van je bureautje? Met een... Zij geeft mij spirituele ruimte, mevrouw. Zij is een vrouw die... zij geeft mij de ruimte om mijn gang te gaan. Zij heeft een heel groot huis. Zij weet dat ik iemand ben die plaats, die ruimte nodig heeft in zijn hoofd. En ik ben misschien iemand die veel ruimte nodig heeft in zijn hoofd, maar ik ben een schrijver, ja. Ik heb een taak. Och ja, zeg. Doe maar. En wie zegt er nou dat u een schrijver bent? U durft wel, zeg. Ik ben schrijver, ja. Omdat u schrijft, bent u een schrijver. Ja, en omdat je brood bakt, ben je een bakker. Dus als ik zing, ben ik een zangeres. Als jij goed kunt zingen, ja. Als jij goed kunt schrijven, ja. Ik kan goed schrijven, godverdomme. Ach, ik heb u in de war gebracht. U hebt mij helemaal niet in de war gebracht, mevrouw. U hebt mij helemaal niet in de war gebracht. Ik weet perfect waar ik mee bezig ben. Kijk, ik... perfect. Ik heb mezelf ontwikkeld, ja. Ik heb het allemaal zelf gedaan. Ik kijk om mij heen naar de dingen die gebeuren en ik denk daarover na. En ik. Och. Wie niet? Wie niet?
Ik zou niet ontkennen dat er heel veel mensen zijn die nadenken, maar er is een beperkt aantal mensen die... Laat maar, u lacht mij uit. U probeert mij... Ik keek ernstig, serieus. Ik was nog niet eens aan het lachen, eerlijk niet. Ik snap uw gedrag wel hoor. Ik snap uw gedrag heel goed. Ik heb u wel door. Ik eigenlijk helemaal niet. Maar ja, u bent schrijver, dus u zult de psyche van de mensen natuurlijk totaal kunnen doorgronden. Mevrouw, het spijt mij als ik misschien een klein beetje opgewonden overkom, hè, maar dat komt omdat u mij in een hoek drijft. Ik heb het... U raakt mijn hart, weet u dat? U raakt mijn hart. Ach, en wat is dat dan, wat ik raakte? Hoe bedoelt u dat nu weer? Nou, wat zit er in dat hart wat ik raakte? U zegt, u raakt mijn hart. Ja. Wat zit er dan, wat ik raakte? Liefde. Liefde. Kijk, ik denk dat liefde een heel, dat iets heel belangrijks is. En iets onoverkomelijks, iets groots, iets... Nou, wacht heel even, dan pak ik een pen en schrijf ik dit even op. U lacht mij uit, hè? Nee, ik wil het allemaal onthouden. Zeg, en gaat dat boek van u dan over die liefde die in dat hart van u zit? Mijn boek gaat niet over mij. Oh, nee? Nee, mijn boek gaat over grote dingen. Ja, over keuzes die je maakt in je leven, over verantwoordelijkheid, eigenlijk. Verantwoordelijkheid? Van wie heb je het meest? Van mijn vrouw. Oh, dat is snel geantwoord. Zij is mijn vrouw. Ja, dat weet ik, dat weet ik. Maar ik heb eens een keer een man gehad en die wou ik doodschieten, dus het zegt me niet zoveel. Ik geloof dat u een heel gevaarlijk iemand bent. Wie weet is dat zo, maar ik zie mezelf helemaal niet. Dat maakt u alleen maar gevaarlijker. Ja, je weet is dat waar. Dat zou kunnen. Ik weet het niet. Zeg, nee, laat ik het anders zeggen. Wanneer heeft u voor het laatst echt gelachen? Ik lach wel eens, ja. Ach, ik lach wel eens. Nee, echt lachen. Echt onbedaarlijk, onstuimig, onredelijk lachen. Mevrouw, ik weet dat niet meer. Het spijt me. Dat weet je dan niet meer. Nee, ik weet dat niet meer. Nou, oké, ik lees heel even verder. Goed? Graag. Asta, kom je al zo vroeg uit de stad, helemaal hier naar buiten toe? Ja, ja, ik had rust nog duur meer. Ik moest vandaag hier naartoe komen om kleine Eyolf te zien. Hm. En jou ook. En zo kwam ik hier met de boot. Oh, en aan boord ontmoette je misschien wel een of andere goede kennis? Nee. Nee, er waren helemaal geen kennissen. Is Alfred thuisgekomen? Ja. Ja. Verbeeld je, hij kwam helemaal onverwachts met de nachttrein. Ja, dan heb ik dat gevoeld. Dat was het wat mij naar buiten dreef. En had hij je er niks van geschreven? Geen enkel woord. Ook niet getelegrafeerd? Jawel, een uur voor hij thuis kwam. Heel kort en laconiek. Vind je dat niet echt iets voor hem? Ja. Ja, hij is altijd zo gesloten. En? Maakt hij het goed? Hij zag eruit als getransfigureerd toen hij de deur in kwam. En was hij ook niet een beetje moe? Ja, moe geloof ik wel dat hij was. Maar ja, hij was op het grootste gedeelte van de weg te voet gekomen. Ja, misschien is de hoge berglucht ook wel te scherp voor hem geweest. Nee hoor, Asta, dat geloof ik stellig niet. Ik heb hem nog in het geheel niet horen hoesten. Maar zie je nou wel. Dus dan was het toch maar goed om het uitstapje te doen. Ja, nu het eindelijk achter de rug is. Maar geloof me maar dat het een vreselijke tijd voor mij is geweest, hoor. En jij kwam ook zo zelden hier. Nee, dat was zeker niet aardig van mij. Maar... Nou ja, je had immers je school in de stad. En onze ingenieur was ook net op reis. Oh, Rita, nee. Nou goed, dan we zullen de ingenieur er buiten laten. Maar zo'n verlangen als ik toch naar Alfred had, zo'n verlatenheid, zo'n leegte. Het was net alsof hier in huis iemand begraven was. Maar het was toch maar voor een week of 6, 7. Ja, maar je moet goed bedenken dat Alfred nog nooit bij mij weg geweest is. Nooit in al die 10 jaren, nog geen 24 uren zelfs. Nee, maar daarom juist was het hoog tijd, dunkt mij, dat hij er van het jaar eens uitging. Hij had iedere zomer zo'n bergtochtje moeten maken. Zo jij hebt goed praten. Hm? Als ik zo verstandig was als jij, Asta, dan had ik hem vroeger al wel eens laten gaan. Misschien. Maar ik kon het niet over mij verkrijgen. Het was mij net alsof ik hem dan nooit meer terug zou krijgen. Kan je dat niet begrijpen? Nee,
Nee, maar dat zal wel komen doordat ik niemand te verliezen heb. Heb jij heus helemaal niemand? Niet voor zover ik weet. Maar vertel me, Rita, waar is Alfred? En slaapt hij soms? Nee, hij is vandaag net zo vroeg opgestaan als anders en heeft nu al langer dan een uur Eyolf bij zich op zijn kamer gehad. Ah, dat arme bleke ventje. Moet hij nou dadelijk weer beginnen met het eeuwige leven? Ja, Alfred wil nog zo wat weten. Ja, maar ik vind dat jij het tegen verzet moet stellen. Hoor eens, Asta. Daar kan ik mij niet mee bemoeien. Die soort van dingen weet Alfred beter dan ik. En wat moet Eyolf ook anders uitvoeren? Zo kreupel als hij is. Hij kan toch niet rondlopen, spelen of zwemmen als andere kinderen. En? Ja. Ik blijf hier steken, denk ik. Je snapt het niet. Denk je dat een ander het wel snapt? Ja, dat is wel de bedoeling, alleszins. Het is de bedoeling dat mensen het snappen. Dat snap ik. Kijk, ik wil heel graag dat het iets universeels maakt. Ja, op de een of andere manier krijg ik hier dezelfde paniek als... Paniek? Nou ja, paniek. Een soort paniek, zeg maar. Wat voor paniek? Ja, nou ja, wat is de vervanging van safraan? Als je geen safraan in huis hebt en er staat, je moet safraan ergens in worden of zo, weet je wel, dan denk je, pak ik iets anders. Nee, hier heb ik het gevoel dat ik niets anders mag pakken. Ja. Ik snap het. Begrijp je? Het is zo dicht. Het is zo alles. Je moet zoveel. Je moet zoveel. Ja. Je moet je bewust zijn van dit en van dat. Maar ik denk, ja, al weet je dat je jeuk hebt, dan moet je nog steeds krabben. Nee, ik vind niet dat we moeten krabben. Oh, nou ja. Je stelt je boven de jeuk. Oké, prima. Zo. Je krabt niet. Ik zal altijd krabben trouwens. Maar dat maakt niet uit. Daar hebben we het niet over. Ik vind het net alsof er iets ontbreekt. Het is zo. Oh, wacht. Dat er iets ontbreekt. Nou ja. Ja, maar als er iets ontbreekt, dan moet ik het herschrijven, denk ik. Nee, het is meer... Nee. Sorry, ik heb je in de war gebracht. Nee, ik ben niet in de war. Ja, ik heb je in de war gebracht en dat is niet de bedoeling. Nee. Weet je, eigenlijk denk ik dat volgens mij zou, als het boek af is, dan zou je het eigenlijk gewoon eens in zijn geheel moeten lezen. Dat doe ik. Zou je dat willen doen? Dat doe ik en dan vind ik het gewoon goed. Ja, want ik wil dat je het snapt. Ik wil gewoon dat je het snapt. Dat is... Ik wil gewoon dat je mij snapt. Dat is eigenlijk alles. Dat is eigenlijk de enige reden waarom ik ooit met dit alles begonnen ben. Dat is gewoon omdat ik eigenlijk wil dat... ik wil gewoon heel graag dat je mij begrijpt. Snap je dan? Dat eigenlijk is wat ik echt wil? Dat ik dat wil? Asta? Asta? Asta, mijn liefste zusje, ben jij hier? Hoe heerlijk dat ik jou zo kan zien. Oh, het was of ik moest. Maar je ogen staan zo helder en opgewekt. Het hele boek is misschien al klaar. Het boek of dat? Ja, ik dacht dat het zo vlot zou gaan als je maar eerst eens van huis weg was. Ja, dat dacht ik ook. Ja, maar zie je, het ging heel anders. Ik heb waarachtig geen regel van het boek geschreven. Wat? Heb jij er helemaal niet aan geschreven? Nee. Maar Alfred, lief, wat heb je dan al die tijd uitgevoerd? Altijd maar lopen denken. Denken. Maar helemaal niet aan je boek geschreven. En dan kan je er toch zo vrolijk en tevreden uitzien. Dat ben ik niet van je gewend. Ik bedoel, als je werk niet vond. Nee, dat is ook zo. Maar zie je, ik had ook zo doorgevoerd. Denken, dat is het beste in een mens. En wat op het papier komt, dat is niet veel waard. Is dat niks waard? Geloof me maar. Later zal er iemand komen die het beter doen zal. En wat zal jij dan doen? Dan ga ik terug naar de bergen. De hoogte op, naar de toppen en de horizonnen. Naar de oneindige eenzaamheid. Kan jij misschien van mijn kleding afgaan?
Lieve, lieve schat. Alles gaat altijd anders dan je denkt. Je kunt je verdrinken in de onschuld, in leugens, in de liefde. In de liefde? Ja. Was jij eigenlijk verliefd op mijn echte vader? Ja, dodelijk. Echt dodelijk. Maar kon je dan niet met hem, met mijn echte vader samen zijn? Jij was er ook nog. En je broertje? Ja, maar mijn broertje was niet eens echt van ons. Hm. Of niet van jou. Of, ik begrijp het niet verkeerd, maar je had een gepassioneerd leven kunnen leiden met je minnaar. Met mijn echte vader. Dat was toch veel leuker geweest. Zolang je het niet doet, kan alles. En alles wat je niet doet, is altijd leuk. En wat is leuk? Wie heeft het nou leuk? Nou, ik vond het leuk toen jij er was. Ik vond het niet zo leuk toen je doodging. Dat kan toch? Ja, nee, natuurlijk. Vond je je begrafenis leuk? Geen seconde opgelet. Wat was jij aan toe dan? Bijkomen. Was je moe? Ach, ik was zo verschrikkelijk moe. Ik was blij dat ik lag. Heb je niet stiekem gekeken? Nee, nee, weet je dat ik het echt totaal vergeten ben? Ik heb er echt werkelijk geen seconde aan gedacht zelfs. Nou, dat is echt jammer. Oh ja? Wie waren er dan allemaal? Iedereen. Oh ja? Ja, de mensen van het Laantje waren er. De families van school, iedereen. Mensen, papa's werkte eigenlijk de hele groep gemeente. Oh ja. Jouw tante? Die er nou? Ja, die was er ook. Zeg, en ze hielden zeker allemaal veel van me? Ja. Mm-hmm. Ja, gewoon heel lief. Lief en mooie woorden ook. Ja, gewoon. Papa ook. Ja, papa. Mm. Ja, en waren er waterleesjes? Ja, ja, heel veel. Oh, wat leuk. En werd er nog een beetje gehuild? Ja. Ja? Ja, ja. Sommige mensen moesten heel erg huilen. Nou, dat zijn van die begrafenishuilers. Ja. Ja. Of het zijn mensen die gewoon echt heel diep geraakt waren. Maar ja, ja, kan. En jij? Nee, ik niet. Oh nee? Nee. Waarom niet? Ik had daar geen zin in. Ik wilde niet huilen met al die mensen erbij. Ik heb gewoon heel hard op mijn tong gepeten. Ik dacht, ik ga niet huilen. Dat is ook gelukt. Ik was zo boos. Op wie? Hoe kon je nou zo snel weggaan? Ik wilde je gewoon heel graag bij mij houden. Ik moest nog zoveel dingen leren. Ik moest nu alles zelf leren. Boos. Ben je er nog? Mama. Jij hebt iets gelijk te prijs. Nee, ontken het niet, Alfred, want ik zie het je aan. Rita. Je moet niet denken dat het een behoefte aan gezonde lucht was die mij naar boven in het gebergte dreef. Niet Alfred. Maar wat was het dan dat je dreef? Het was dit.
dat ik geen rust meer kon vinden aan mijn schrijftafel. Oh, maar wie kwam je dan storen? Niemand van buitenaf, maar ik had het gevoel alsof ik mijn beste krachten ongebruikt liet, alsof ik mijn tijd verspilde. Was jij daarom zo ontevreden over jezelf, Alfred, de laatste tijd? En over ons ook, want dat was je, hè? Daar zat ik dan, gebogen over mijn tafel en schreef maar. Dag in, dag uit. Ik was ook nog de halve nacht. Schreef maar altijd door aan het grote, dikke boek over de menselijke verantwoordelijkheid. Maar Alfred, dat boek moest immers je eigenlijk een levenswerk worden. En toen heb jij mij in staat gesteld om aan het werk te gaan. Jij, mijn lieve Rita. Kom. Jij met je goud en je groene bossen. Ja, als jij nu weer met die nonsens aankomt, dan toffel ik je, hè? Maar het boek, Alfred. Het boek begon zowat op de achtergrond te geraken. En meer rees de gedachte in mij op aan hogere plichten en hun eisen. De gedachte aan Eion, Frida lief. Eion. Dieper en dieper heeft de arme kleine Eion zich in mijn hart genesteld. Na die ongelukkige val van de tafel en vooral nadat we de zekerheid gekregen hadden dat het onherstelbaar is. Ja, maar Alfred, je bemoeit je toch wel met hem, zoveel als je maar kunt tenminste. Ja, als een schoolmeester, maar niet als een vader. En een vader wil ik nu voortaan voor Eion zijn. Ik wil hem helpen om eenheid te brengen in zijn wensen en dat wat voor hem bereikbaar is. Want zover is hij nu nog niet. Al zijn verlangen gaat uit naar iets dat zijn hele leven onbereikbaar voor hem blijven zal. Ik wil hem leren zich gelukkig te voelen. Nu durven die jaloerse qua jongens daar beneden op het strand hem nog uit te lachen, maar op een dag zullen ze nog wel eens ondervinden wie er daar de baas is. Alfred, je moest die dingen wat kalmer opnemen. Hij moet mijn levenswerk maar weer opnemen. Als hij het wil tenminste. Of hij kan iets kiezen dat geheel en al uit hemzelf komt. Beter dat nog, misschien wel. In elk geval laat ik het mijne voorlopig liggen. En wil je nu nooit meer schrijven aan je boek over de menselijke verantwoordelijkheid? Nee, nooit meer, Asta. Ik kan mij niet versnipperen tussen twee levenstaken. Maar ik zal de menselijke verantwoordelijkheid in mijn leven in praktijk brengen. En geloof je heus dat je zulke grootse plannen hier thuis zult kunnen vervolmaken? In vrede met jou. Kan ik dat wel? En ook in vereniging met jou, Pas. Oh, met ons beiden dus. Je kunt je dan toch wel versnipperen. Maar liefste Rita, goedemorgen. Goedemorgen, mevrouw Holmes. Nee, maar nog weer thuis, meneer Holmes. Ja, ik ben vannacht gekomen. Hij had niet lang een permissie, meneer Borkijn. Maar dat is toch niet waar, Rita? Ja, wel zeker is dat waar. Zijn verlof was oud. Nou, mevrouw, u houdt de teugels zat bij u, man. Nee, ja, ik sta op mijn rechten. En aan alles moet ook een eind komen. Oh, niet aan alles, hoop ik. Goedemorgen, mevrouw Holmes. Goedemorgen. Niet aan alles, zegt u? Ja, ik geloof vast en zeker dat er in elk geval iets is hier op aarde waaraan geen einde komt. Ja, ja, maar nu denkt u vast aan de liefde en dergelijke dingen. Nou, ik denk aan alles wat mooi en heerlijk is. Ja, en waaraan geen einde komt. Meneer Borkijn, laat ons dat maar geloven, maar hopen wij allemaal. Nu zult u wel gauw klaar zijn met het maken van de weg hier? Daar ben ik al mee klaar. Ja, ik kwam er gisteren mee klaar. Ja, dat heeft lang genoeg geduurd en goddank, daar komt dus wel. Is u daarover nu zo vreselijk blij? Ja, dat zal waar zijn. Nu, ik moet zeggen. Wat, mevrouw? Dat staat er niet zo heel mooi, meneer Borkijn. Niet? Nee. Waarom dan niet? Nou, dan zal ik niet wel dikwijls meer deze kant uitkomen. Nee, dat is waar, ja. Ja, dat dacht ik zo gaan. Nou, een enkele keer kan ik ons toch nog wel komen opzoeken. Nee, dat zal nu helaas voor een lange tijd onmogelijk voor me zijn. Zo, waarom dan? Omdat ik heb een groot nieuw werk gekregen. Waarmee ik onmiddellijk moet beginnen. Zo waarlijk, dat doet mij ontzettend veel plezier. Wel gefeliciteerd, meneer Borkijn. Nou, ik mag er nog niet hard op over spreken. Het is het maken van een heel moeilijke weg, hoog in het noorden, die over bergen heen gelegd worden moet en waarbij er ongelooflijkste moeilijkheden te overwinnen zijn. Ja, het is een geluk om ingenieur te zijn. En is het alleen de schuld van het nieuwe werk dat u vandaag zo uitbundig is? Nee, niet alleen. Nee. Ook de schitterende en veelbelovende uitzichten die zich voor mij zullen openen. De schuil misschien iets heerlijks achter. Nou, wie weet. Ja, als het geluk maar eenmaal komt, dan komt het gewoonlijk als een voorjaarsstroom. Juffrouw Omers, zullen wij zoals gewoonlijk een wandelingetje gaan maken? Nee, dank u. Of nu niet. Vandaag niet. Och, kom een klein eindje maar. Er is nog zoveel waarover ik met u zou willen spreken voor ik wegga. Misschien ook iets waarover u niet hardop spreken mag. Dat hangt er van af. U kunt het best nooit zo fluisteren. Toe, Asta, gaat met me mee. Oh, Rita, lief. En juffrouw Asta, bedenk dat dit misschien onze laatste wandeling is voor een lange tijd. Jij
Ja, goed dan. Laat ons dan maar een beetje de tuin in gaan. En let dan meteen een beetje op Eilf. Ja, Eilf. Waar zit hij toch vandaag? Ik heb wat voor hem meegebracht. Hij is beneden ergens aan het spelen. Een echte buitenjongen moet hebben worden. Och, kom, begint hij nu te spelen? Ja. Nou, kijk, dat is goed. Ja. Naar buiten, de vrije natuur met hem, want... Lieve God, iets beters kan iemand toch niet doen op deze heerlijke wereld dan spelen. Ja, mij lijkt het hele leven een spel. Per se met tot rust komen te maken. Kijk, ik denk dat mensen zich altijd per definitie... En dat je dan in slaap valt. Mm-hmm. Dat je wegzakt. Dante's Inferno, dat wordt 100 keer meer gelezen dan zijn paradijs. Mensen voelen zich altijd meer aangetrokken tot een gevaarlijk leven. Mm-hmm. Nou, ik heb het paradijs gelezen van Dante. Paradijs is een saai kutboek. Een saai kutboek, ja. Ja. Ik vind dat ook een rare gedachte om ervan uit te gaan dat fatsoen per definitie verveling in de hand werkt. En fatsoen wekt weerstand in jou op. Ja, en dat is zo bij jou. Ja, dat snap ik. Dat zie ik. Ik denk even in jouw plaats. Hè. Je hebt gewoon een raar gevoel bij de... Bij de tendensen van onze tijd. He, mensen die werken, ja, dat is een noodzakelijk kwaad. Je weet heel goed, de burgerlijke maatschappij afzeggen, dat is zo cliché, dat is zo standaard. Ik zou niet verbaasd zijn, jongens. Ja. Gefeliciteerd werd en er was muziek, een fanfare. En die droeg me over een brede zwarte weg en ik weet niet waarheen.
En als ik om me heen keek, zag ik niks. Geen huis, geen boom, niks. En plotseling stopt de muziek en ben ik alleen. En dan zie ik in de verte iemand verschijnen. Een jongetje met in zijn hand een locomotiefje. En daarachter een vrouw met een winkelwagentje. En daarachter iemand die ik nog niet goed kan zien. En dat jongetje dat zwaait naar me. Maar bij zijn volgende stap spat hij voor mijn ogen uit elkaar. En ook die vrouw met het winkelwagentje zwaait naar me. En ook zij spat voor mijn ogen uit elkaar. En aan die weg lijkt geen einde te komen. En dan herken ik die weg. En kan ik nog... terug? Ja. Zeg Rita, geloof jij dat er iets bestaat tussen die twee? Ik weet niet wat ik ervan denken moet, Alfred. Eerst dacht ik van ja, maar Asta is mij de laatste tijd zo onbegrijpelijk geworden. Zo, is ze. Terwijl ik weg was. Ja, in de paar laatste weken vind ik. En geloof je dat ze nu niet veel meer om hem geeft? Nee, niet ernstig. Zou jij er tegen zijn als zij van hem hield? Nee, niet bepaald er tegen, maar de gedachte zou mij toch een beetje benauwen. Ja, je moet niet vergeten dat ik verantwoordelijk ben voor Asta, hè? Voor haar levensgeluk. Oh, verantwoordelijk? Alfred, Asta is geen kind meer, hè? Ze kan zelf wel een keuze doen, zou ik denken. Ja, dat moeten wij tenminste hopen, Rita. Ik vind Borkheim heel geschikt. Ja, lieve, ik vind dat ook, zeker en vast, maar toch... En ik zou het erg graag zien dat Asta en hij een paar werden. Waarom eigenlijk? Omdat ik je dan eindelijk eens helemaal voor mijzelf alleen zou hebben, Alfred. Oh, Alfred, ik kan je niet loslaten. Maar liefste Rita, wees toch verstandig. Ja, maar wat geef ik erom of ik verstandig ben of niet? Ik geef alleen om jou. Om jou alleen in de hele wereld. Om jou. Slaat me los, je keelt me. Alfred, ik wou dat ik het maar kon. Oh, als je eens wist hoe ik je gehaat heb. Gehaat? Ja. Als je zat te broeden op je werk tot diep in de nacht, Alfred. Zo lang, zo laat nog. Wat haatte ik je werk. Liefste Rita, dat is nu immers voorbij. Ja, maar nu ben je vervuld met iets dat nog erger is. Noem jij ons kind iets dat nog erger is? Ja, dat doe ik. In zover het onze verhouding raakt, Alfred, noem ik het zo. Want dat kind is nog bovendien een levend wezen ook. Maar ik duld het niet, Alfred, dat zeg ik je, ik duld het niet. Rita, ik ben dikwijls bijna bang van je. Ja, ik word dikwijls bang voor mijzelf. En juist daarom moet je het kwade in mij niet wakker maken. Maar lieve God, doe ik dat dan? Ja, dat doe je, Alfred, dat doe je. Als je het heiligste tussen ons verscheurt. Maar liefste Rita, denk eens na, het is ons eigen kind, hè? Ons enige kind waar het om te doen is. Dat kind is maar voor de helft van mij, Alfred. En jij moet alleen van mij zijn. Helemaal van mij moet je zijn. Ik heb het recht wat van je te eisen. Oh, Rita, lieve, geef je me niet zoveel iets eisen. Dingen moeten vrijwillig gegeven worden. Kan je dat dan voortaan niet meer? Nee, dat kan ik niet meer. Jij moet mij met Eyolf delen. Goed. En als Eyolf nu eens nooit geboren was? Ja, dan was het iets heel anders. Hè? Dan zou ik immers jou alleen maar hebben. Alfred, dan wou ik dat hij nooit geboren was. Rita, je weet zelf niet wat je zegt. Alfred, ik wil mijn leven samen met jou. Geheel met jou. Ik kan niet enkel maar Eyolf's moeder zijn en alleen maar dat. Dat wil ik niet. En ik kan het niet. Ik wil alles voor jou zijn, Alfred. Voor jou. Maar dat ben je immers, Rita, door ons kind. Flauwe, misselijke, holle frases, Alfred. En anders niet. Nee. Het is niet voor mij. Ik was wel geschikt om een moeder voor Eyolf te worden, maar niet om een moeder voor hem te zijn. Jij moet mij leven zoals ik ben, hè? En vroeger heb jij toch zoveel van Eyolf gehouden? Nou, ik had zo met hem te doen, omdat hij voor jou nauwelijks bestond. Alleen maar leren en blokken moest hij. Jij zag soms helemaal niet naar hem om, hè? Nee, ik was blind. Mijn tijd was nog niet gekomen. Ja, en is hij dan nu gekomen? Ja, eindelijk. Nu zie ik in dat ik niets hogers bereiken kan in deze wereld dan een waar vader voor Eyolf te zijn. En wat wil je dan voor mij zijn? Van jou zal ik blijven houden, Rita, in stille innigheid. Je stille innigheid? Kan mij niet schelen. Alfred, ik wil je helemaal en onverdeeld. Zoals ik je had in die eerste, heerlijke, verrukkelijke tijd. Ik laat mijn pas even met restjes en kriekjes voor je.
overvloed van geluk voor ons alle drie kunnen zijn. Ja, maar dan ben je er weinig tevreden. Luister eens naar mij. Wat? Toen ik gisteravond je telegram kreeg. Ja, wat toen? Toen kleedde ik mij in het wit. Ja, ik zag het. Ik zag dat je in het wit was toen ik kwam. En mijn haar had ik losgemaakt. Je prachtige, heerlijk geurende haar. Zodat het over mijn hals en schouders afhing. Ik zag het. Ik zag het. Wat was je mooi, Rita. En wij waren de enigen die wakker waren in het hele huis. En er stond champagne op tafel. Daar heb ik niet van gedronken. Ja, dat is waar. Dat is waar. Hè. De champagne stond klaar, maar we raakten er niet aan. Ik was zo vervuld met ernstige gedachten, Rita. Ik had mij voorgenomen om met je te praten over ons toekomstig leven en in de allereerste plaats over Eijhoff. Ja, dat heb je immers ook gedaan. Nee, ik kwam er niet toe, want jij begon je uit te kleden. Ja. Ja, Alfred, en terwijl praatte jij over Eijhoff, weet je dat niet meer? Weet je dat niet meer? Je vroeg me hoe het met Eijhoff's maag gesteld was. Rita. En toen ging je naar bed en sliep zo lekker. Rita, mijn liefste Rita. Alfred. Ja. De champagne stond klaar, maar je raakte er niet aan. Nee. Ik raakte er niet aan. Oh. Oh. Dan gooi ik mij weg aan de eerste de beste. Dat zal jij nooit doen.
Jij, mijn eerlijke, trotse, trouwe Rita. Ja, jij weet niet waartoe ik in staat zou zijn als ik ooit merkte dat jij niets meer van mij weten wou. Niets meer van je willen weten, Rita? Hoe kun je nu zoiets zeggen? Ik zou mijn strikken kunnen uitzetten voor hem. Die ingenieur die je uit hebt genomen. Goddank, je bent gekheid maar. Ik heb een strik. Waarom voor hem niet even goed als voor ieder ander? Omdat hij toch zeker al zo goed als verbonden is. Ja, des te beter dan nam ik hem van de ander af. Dat is toch precies hetzelfde als wat Eijhoff tegenover mij gedaan heeft? Wou jij zeggen dat onze kleine Eijhoff dat gedaan heeft? Zie je? Zodra jij zijn naam maar noemt, dan word je weken en beeft je stem. Lieve God, ik zou eens kunnen wensen dat... Wat? Wat zou je kunnen wensen, Rita? Nee, dat zeg ik je niet. Nooit. Rita, ik smeek je voor jezelf en voor mij. Laat je niet verleiden tot iets dat slecht is. Juffrouw Omers en ik die hebben onze laatste wandeling gemaakt. Ja. En volgt er geen langere tocht na deze wandeling? Ja, voor mij wel. Voor u alleen? Ja. Ja, voor mij alleen. Hoor je dat, Alfred? Ik durf wedden dat het een paar boze ogen zijn die in die poets gespeeld hebben. Boze ogen? Ja, boze ogen, ja, boze kinderogen. Rita, hoe is het mogelijk? Nou, jij bent het die mij slecht en boosaardig maakt, Alfred. Zo'n probleem niet hier zitten altijd. Ik heb zo lang naar je gezocht. Dank je. Heb je al lang hier gezeten? Nee. Ik kan er niet bij. Het lijkt me zo absoluut onmogelijk, dit alles. Is het toch heus wel waar, Asta? Of ben ik gek geworden? Of droom ik alleen maar? Wat zou het heerlijk zijn als ik nu wakker werd? Kon ik je maar wakker maken? Ziet de fjord er vandaag onbarmhartig uit. Hij ligt daar zo dof en dommelig, loodgrijs met gele glimpen en weerspiegelt de regenwolken. Maar Alfred, zit toch niet zo op de fjord te turen? Op de oppervlakte, ja, maar in de diepte, daar gaat de snelle onderstroom. Oh, maar denk om Gods wil toch niet aan de diepte. Jij denkt zeker dat hij hier vlak buiten ligt, hè, Asta, maar
Dat is niet zo. Dat moet je nooit geloven. Vergeet niet hoe hevig de stroom hier naar buiten trekt. Regelrecht naar zee. Daarom is de kleine Eigenhof nu zo ver. Ver van ons allen weg. Oh, Alfred zegt op zulke dingen niet. Dat kun je toch zelf ook wel uitrekenen, jij die zo knap bent. In 28, 29 uur, laat eens zien. Een stroming van een half knoop, dat is 900 meter per uur. En dat dan 29, nee, 30 keer, dat is 30, bijna 30 kilometer hier vandaan. Bijna 30 kilometer. Oh, Alfred! Kun jij de betekenis van zoiets begrijpen? Maar waarvan? De betekenis van dat wat Rita en mij is aangedaan. Maar de betekenis daarvan? Ja, de betekenis, zeg ik. Het moet toch een betekenis hebben? Het leven, het bestaan, een mensenlot, dat kan toch niet zomaar helemaal zonder betekenis zijn? Maar wie kan er nou iets bepaalds, iets zekers over die dingen zeggen, Alfred, lief? Och nee, daar kun je ook alweer gelijk in hebben. Misschien gaat de hele boel zomaar op goed geluk. Als een aan zichzelf overgelaten, drijvend wrak op zee. Zonder roer, dat is best mogelijk. Het heeft er tenminste veel van. Kan iemand mij dit bijgeval verklaren? Jawel. Want ik kan het niet. Maar toch. Daar staat nu Eyolf. Juist op het punt om het zelfbewuste leven in te gaan. Allerlei mogelijkheden draagt hij in zich om. Veelbelovende mogelijkheden misschien. Hij zal mijn leven rijk maken aan vreugde en trots. De jongens beneden op het strand, die hebben hem zien staan. Ze zagen hem op de uiterste punt van de steiger staan en over de fjord staren. En als door duizeling bevangen worden. En zo gebeurde het dat hij voorover viel en verdween. Hij werd de diepte ingetrokken, maar hoe kan dat? Hoe kan dat? Waarom? Een vergelding kan aan uw dag steken. Niets wat diepte eist, meen ik. Ja, wie kan? Kleine Eigenhof heeft nooit kwaad gedaan. Zoals ze die dingen zeggen al. Helemaal zonder enige reden, zonder enige zin. En toch wil de wereldorde het zo. Heb jij hierover met Rita gesproken? Ik kan over dat soort dingen beter met jou praten, vind ik. En over alle andere dingen ook. Wat heb je daar, Asta? Een stukje zwart krip. Wat moet dat? Rita heeft het me verzocht. Mag ik? Och ja, voor mijn part. Waar is Rita? Ze loopt een beetje door de tuin, geloof ik. Borkheim is bij haar. Zo, is Borkheim vandaag ook weer hier? Ja, hij hield zo innig veel van Eyolf. Borkheim is echt trouw en hartelijk, hè, Asta? Ja, dat is hij, echt trouw. Eigenlijk hou je heel veel van hem. Ja, dat doe ik ook. En toch kun je niet besluiten om het... Praat daar liever niet over. Ja, ja. Zeg mij gewoon, waarom kun je... Je moet mij niks vragen, want het is een heel pijnlijk geval voor mij. Weet je... Wat mis ik de tijd dat we met z'n tweeën waren, Asta. Jij, mijn lieve trouwe... Eyolf. Maar haal die kinderen achterheen met die naam toch niet weer? Als jij jonger was geweest, dan zou je toch Eyolf hebben geheten? Hoe duidelijk zie ik je nog voor me als je mijn oude jongenskleren aan had en daarin rondliep. Ja, maar dat deed ik toch alleen als wij met ons beiden thuis waren. Ja, en zo ernstig en gewichtig als wij dan altijd deden. Ik noemde jou altijd Eyolf. Dat heb jij toch nooit aan Rita verteld, hè? Jawel, ik geloof dat ik het haar eens vertelde. Ja. Hoe kon je? Ja, aan je vrouw vertel je toch alles. Of zo goed als tenminste. Ja, dat zal zeker zo zijn. Mijn god, dat ik hier gewoon kan. Wat heb jij? Hij was bijna weg. Hij was bijna helemaal weg. Eyolf. Ik zat mij hier te verdiepen in herinneringen en hij was er niet bij. Ja, maar jawel, Alfred. Kleine Eyolf stond juist achter dit alles. Nee, dat deed hij niet. Dat deed hij niet. Hij gleed weg uit mijn bewustzijn.
Ik zag hem geen ogenblik voor mij, terwijl wij hier samen praten. Ja, maar je moet soms ook uitrusten van je verdriet, Alfred. Nee, nee, juist dat moet ik niet. Dat mag ik niet. Ik heb daar het recht niet toe en ik heb daar ook het hart niet toe. Mijn plaats is daar in de rasta waar hij nu recht heeft in de diepte. Laat mij los. Ik wil de vogels vangen. Nou, wat is hier nou precies gebeurd? Je had het over doodgaan en over je daar volledig aan kunnen overgeven. Mm-hmm. Eerlijk gezegd kan ik me daar niet al te veel bij voorstellen. Ja, laat maar, ik ga het niet uitleggen. U neemt mij toch niet serieus. Wel, dat doe ik wel. Ik wil het alleen begrijpen. Dus vertel, dit is een foto van die plek, neem ik aan? Ja, nee, niet helemaal. Het lijkt erop, het lijkt erop. Nou, wat gebeurt daar? Ja, het heeft echt geen zin om te proberen dat in woorden te vatten, hoor. Het was daar zo... Probeer het. Het was daar zo... Er lag daar een bootje. Er lag daar een bootje. Mm-hmm. Ja, en toen? Of is dat het? Ja, dat heb ik losgemaakt. Ik heb dat bootje losgemaakt. Mm-hmm. Dat hing vast met een touw aan een stok. En ja. Ik heb dat bootje losgemaakt. Ik ben in dat bootje gestapt en ik ben beginnen roeien. Oh. Had je roeispanen bij je? Ja, nee. Nee, natuurlijk niet. Ja. Die waren er gewoon. Oh. Nou, prima. Die lagen gewoon in het bootje. Ja. Of ik roeide met mijn handen. Dat kan ook. Ik weet dat niet meer. Dat doet er niet toe. Ik probeer het alleen maar voor te stellen. Ga maar. Ik ging gewoon met dat bootje het meer op. Ja, en toen? Midden op het water gaf ik mij over. Aan? Aan? Ja, je gaf je over. Aan? Aan alles. Aan alles daar. De regen, de wind, de stroming. Aan alles daar. De natuur, de kosmos, het ongerepte. Ik kon mij niet langer beheersen. Oh nee? En hoe zag dat eruit? Ik ben daar beginnen roepen en zingen. Wat lang, hè? Ja. Wat zong je dan? Ja, gewoon. Nou, dat is niet zo gewoon. Wat zong je? O natuur, o mijn moeder. Oh, sorry. Ja? U bent de enige die mij beschermt. Hier is geen geslepen en gewetenloze mens die zich tussen ons kan dringen. Het kwam echt van heel diep uit mezelf. Dat geloof ik, ja. Hier is werk aan de winkel. Het was alsof ik thuis kwam daar. Ik wou daar niet meer weg. Ik wou niet meer terug. Ja, je bent er echt goed kwijt. Ja? Nee, juist niet. Oh? Juist niet. Terwijl ik daar lag te dobberen, had ik eindelijk het gevoel alsof ik een weg gevonden had. En je riep om je moeder. Ja zeg, niet mijn moeder, hè. Oh, niet kwalijk. Moeder natuur. Ja, nee, natuurlijk. Moeder natuur, veel romantischer, ja. Romantischer. Ja, ja. Zeg Alfred, jij houdt van de natuur, hè? Ja. Mm-hmm. En mensen, hoe vind je die? Hou je van mensen? Of vind je de natuur veel zuiverder, veel mooier, eerlijker? Maar kijk uit, de natuur is ook een moeras en daar ben je al half in weggezonken. En als je helemaal niks doet, dan trek ik je verder naar beneden en verzuip je alsnog. Is dat beeldstaan? Ja, het zal weer. Kijk, wat moet ik dan anders? Ik bedoel, ik ben alleen. Ach, dat vind ik nou echt zielig. Helemaal alleen? Wie niet, Alfred, wie niet? U zegt zomaar wat, u zie ik het, u zegt zomaar wat, u bent gek. Gek. Ja, wie weet, dat zou heel goed kunnen en ik denk zelfs knettergek, maar volgens mij is iedereen dat. Of jij als enige niet, zou dat kunnen? Dat jij de enige normale mens bent op deze wereld? Ach, ach, arme Alfred, wat doet men je toch aan, hè? Zo alleen en zo normaal.
moest je gedachten rust geven, Alfred. Kom hier en ga zitten. Waar is mijn kleine uil voor u? Niemand ter wereld kan mij dat zeggen. Ik weet alleen dat ene vreselijke, dat ik hem niet meer heb. Kan jij het indenken, Alfred, dat wij Eilof verloren hebben? Wij zullen aan die gedachten moeten wennen. Dat kan ik niet. Ik kan dat niet. En dan dat vreselijke visioen dat ik mijn leven lang voor ogen zal hebben. Welk visioen? Wat heb je gezien? Ik zelf heb niets gezien, ik heb het alleen horen vertellen. Zeg het maar liever dadelijk. Ik ging met Borkheim naar beneden aan de steiger. Wat wou je daar doen? Aan de jongens vragen wat gebeurd was. Dat weten wij eens. Ja, maar wij hebben er nog naders van gehoord. Wat dan? Het is niet waar dat hij ineens weg was. Zeiden ze dat? Ja. Eilof stond op de steiger en hij staarde naar een oude vrouw die wegroeide op de fjord. Met een hond. Samen met een zwarte hond. De jongens noemen haar de ratvrouw. Omdat zij overal langs de kust trekt en ratten lokt het water in. En toen hij voorover viel, was hij niet ineens weg. Ze zeiden dat ze hem op de bodem hebben zien liggen. Heel in de diepte, in het heldere water. En ze hebben hem niet gered. Ze konden het zeker niet. Zij kunnen toch zwemmen, allemaal. Ze zeiden dat hij op zijn rug lag. Met grote, wijd open ogen. Met open ogen. Maar heel stil? Ja, heel stil. Heel stil. En toen kwam er iets dat hem wegsleurde. Ze noemden het een stroom. Dus dat was het laatste wat zij van hem zagen. Ja. En nooit, nooit zal iemand hem weer zien. Dag en nacht zal ik hem voor me zien, zoals hij daar in de diepte lag. Met de grote wijd open ogen. Ja, ja, met de grote wijd open ogen, Alfred. Ik zie ze voor me. Waarom zijn boos die ogen, Rita? Waarom de boze ogen die naar boven staan van de diepte? Antwoord mij, Rita, waarom de boze kinderogen? Nu is het afgegaan zoals je gewenst hebt, Rita. Wat heb ik gewenst? Dat Eilof er niet meer zijn zou. Nee, nooit van mijn leven heb ik dat gewenst. Dat Eilof niet meer tussen ons staan zou, dat heb ik gewenst. Ja, voortaan zal ik dat dan ook niet meer doen. Oh, laat me los, ik ben bang voor je. Nog nooit heb ik je zo gezien. Smart maakt slecht en boosaardig, Rita. Oh, zo voel ik het ook. Jij hebt nooit zo echt innig veel van hem gehouden, nooit. Eilof heeft zich nooit zo echt innig aan mij willen hechten. Omdat jij het niet wou. Jawel, Alfred, ik wou het meer dan graag, maar er stond mij iemand in de weg van het begin af aan. Wie dan? Asta! Asta sloot mij de weg af. Meen je dat niet? Ja, ja. Zij maakte dat hij zich aan haar hechtte dadelijk nadat het gebeurd was, die ongelukkige val. Als zij dat deed, dan deed zij dat uit liefde. Juist, Alfred, en ik deel niet met een ander. In de liefde niet. Wij beiden hadden hem ieder gelijk in liefde moeten bezitten. Nee. Jij hebt ook nooit zo echt veel van Eilof gehouden, hoor. Ik niet. Nee, jij ook niet. Eerst ging zo helemaal op in dat boek over de verantwoordelijkheid. Ja, dat is zo erg. Dat zie je, dat heb ik voor Eilof opgehoord. Ja, maar niet uit liefde voor hem. Waarom dan, denk je? Omdat je verteerd werd door gebrek aan zelfvertrouwen. Omdat je begon te twijfelen of je zelf wel tot een grote levenstaak geroepen was. Heb jij dan zoiets aan mij kunnen merken? Ja, ja, Alfred, zo zag je ze aan. En toen kreeg je behoefte aan iets nieuws, dat je helemaal zou kunnen vullen. Aan mij had je blijkbaar niet genoeg meer. Dat is volgens de wet en verandering, Rita. En daarom wou jij een wonderkind maken van die arme kleine Eilof. Dat wou ik niet. Dat wou ik niet. Ik wou een gelukkig mens van hem maken. Dat alleen wou ik. Thank you.
het niet al heel wonderlijk, Alfred, om zo bedroefd te zijn over een kleine vreemde jongen? Noem hem niet een vreemde. Hij of is nooit helemaal van ons geweest, hè? Nog van mij, nog van jou. En nu is het te laat. Te laat. Zo hopeloos alles. Jij bent hier de schuldige. Ik? Ja, jij. Het is jouw schuld dat hij werd zoals hij was. Jouw schuld dat hij zich niet redden kon uit het water. Alfred, je mag de schuld niet op mij gooien. Ja, dat doe ik. Jij bent het die het zwakke kind zonder toezicht op de tafel liet liggen. Nee. Hij lag zo zacht op de kussens en sliep zo gerust en jij had beloofd op hem te zullen passen. Ja, dat had ik. En toen kwam jij lokte mij mee naar je kamer. Alfred, zeg toch liever dat je het kind en alles vergat. Ja, ik vergat het kind in jouw armen. Alfred, dit is echt afschuwelijk van je. In dat ogenblik, Rita, veroordeelde jij kleine Eilhof te dood. Ja, en jij ook! Jij ook als dat dan zo is! Ja, roep mij ook ter verantwoording als je dat wilt. We hebben ons allebei bezondigd. Ik droomde van Eilhof van me. Het was alsof ik hem van de steiger afkomen zag. Hij kon draven, net als alle andere jongens. Er was dus niets met hem gebeurd. Helemaal niets. De pijnlijke werkelijkheid was dus maar een droom, dacht ik. Oh, hoe dankte en zegende ik. Wie? Ja, wie dankte en zegende je? Ik droomde immers maar, zoals ik zeg. Hem? Aan wie je zelf niet gelooft? Dat kwam zomaar ineens in mij op, het was in mijn slaap. Je had bij mij geen twijfel moeten wekken, Alfred. Dat was beter voor mij geweest. Dan had ik nu iets gehad waar ik mij mee kon troosten. Nu dool ik rond en ik weet niet waar ik het zoeken moet. Als jij nu de keus had. Als jij Eilhof volgen kon, daarheen waar hij nu is. Ja goed, wat dan? Zou je dan vrijwillig de sprong naar hem toe wagen? Vrijwillig weggaan van alles hier. Afstand doen van je hele aardse leven. Zou je dat doen, Rita? Nu terstond. Ja, nu, vandaag nog, in dit uur. Zou je? Ik weet het niet. Ik geloof dat ik eerst nog een tijd lang bij jou zou willen blijven. Om mij? Ja, om jou wel. En als ik nu eens naar Eilhof toe ging. En jij had de volledige zekerheid dat je zowel hem als mij daar zou terugvinden. Zou je dan bij ons komen? Ik zou het wel willen, Alfred. Zo graag. Maar wat? Ik zou het niet kunnen. Ik zou het onmogelijk kunnen. Ik ook niet. Jij zou het ook niet kunnen. Zouden wij het niet eens met een verre reis kunnen proberen? Van huis gaan. Ja. Jij, die je nergens anders thuis voelt dan juist hier. Dan veel mensen zien misschien. Gasten ontvangen. Een leven leiden dat verdoven en bedwelmen kan. Nee, zo'n leven kan ik niet leiden. Nee, dan neem ik liever mijn werk weer op en probeer het daar mee. Je werk. Dat werk, dat wat zo dikwijls als een scheidsmuur tussen ons in heeft gestaan. Tussen ons moet voortaan altijd een scheidsmuur staan. Waarom? Wie weet of niet een paar grote, wijd open kinderogen nacht en dag naar ons kijken. Alfred, wat een ontzettende gedachte. Onze liefde is geweest als een verterend vuur, Rita. Nu moet zij uitgedoofd worden. Uitgedoofd?
Zij is al uitgedoofd in een van ons. En dat durf jij mij te zeggen? Hm? Zij is dood, Rita. Maar in wat ik nu in ons schuldgevoel en onze behoefte aan boete voor je voel, daarin schreef ik dan iets als een herleving. Rita! Wat geef ik om een herleving, Alfred? Ik ben een warmbloedig mensenkind en ik loop niet te suffen met vissenbloed in mijn aderen, ja? En dan zou ik nu opgesloten zijn in berouw en wroeging? Opgesloten met iemand die niets meer van mij is, Alfred? Van mij? Van mij? Zo moest het eenmaal eindigen, Rita. Moest dat zo eindigen? Dat wat ooit eens begon als een smachtende liefde tussen ons? Hm? Mijn liefde was niet smachtend in het begin. Wat voelde je dan toen in het eerst voor mij? Ik was bang van je. Ja, dat kan ik begrijpen. Maar hoe heb je dan toch gewonnen? Jij was zo betoverend mooi, Rita. Was het dat alleen, Alfred? Hm? Dat alleen? Nee. Er kwam nog iets bij. Ja. Ik geloof dat ik begrijp wat dat was. Het goud in de groene bossen, zoals jij het noemt. Hm? Was het dat, Alfred? Ja. Ik moest ook aan Asta denken. Ah ja, Asta, ja. Het was dus eigenlijk Asta die ons bij elkaar bracht. Zij wist van niets. Zij heeft er zelfs nu nog niet het minste idee van. Dat doet het er ook niet toe. Toch was het Asta. Of nee, kleine Eyolf was het. Toch? Eyolf? Ja! Alfred, noemde jij haar vroeger niet Eyolf? Ik geloof dat jij mij dat eens in een heel vertrouwelijk uurtje hebt verteld. Weet je dat nog, Alfred? Dat verrukkelijke, zalige uurtje? Ik weet niets meer. Ik weet niets meer. Ik wil niets meer weten. Het was in hetzelfde uur waarin je andere Eyolf kreupel werd. De vergelding. De vergelding. Ja, de vergelding. Alfred en ik hebben zo ronduit gesproken dat het afdoende is.
Alfred, wat is er gaande? Ik hou het hier niet langer uit, dat is er. Hier, bedoel je bij Rita? Ja, Rita en ik kunnen niet langer samen blijven leven. Oh, maar zeg toch zulke vreselijke dingen niet. Het is zoals ik zeg, wij maken elkaar hier alleen maar slecht en boosaardig. Oh, nooit had ik zoiets vermoed. Op mij is dat vandaag pas duidelijk geworden. En nu wil jij... Ja, wat wil jij eigenlijk, Alfred? Ik wil weg van hier. Ver weg, van alles hier weg. Oh, en dan alleen staan in de wereld. Net als vroeger, ja. Ja, maar daar ben je immers helemaal de man niet voor. Jawel, vroeger was ik dat tenminste wel. Ja, maar vroeger, ja, maar toen had je mij bij je. Ja, en bij jou wil ik nu ook weer terugkomen. Bij mij? Nee. Borkheim staat mij dus toch in de weg. Nee, Alfred, daar vergis je. Goed, dan kom ik weer bij je, mijn lieve zuster. Ik moet naar jou terug. Weer thuis zijn bij jou om mij te reinigen en op te heffen na het samenleven met... Alfred! Je bezondigt je aan Rita! Ik heb mij aan haar bezondigd, ja. Maar niet hiermee. Liefste Asta, denk toch eens terug. Denk toch eens terug aan die heerlijke tijd van ons samenleven. Was dat niet als één lange mooie feestdag van het begin tot het eind? Ja. Ja, dat was het, ja. Maar zoiets beleef je niet tweemaal. Geloof je dat het huwelijk mij zo ongeneeslijk bedorven heeft? Nee, dat geloof ik niet. Goed, laat ons dan dat oude leven weer opnemen. Maar dat kunnen wij niet. Dat kunnen wij wel. Dat kunnen wij wel, want de liefde tussen broer en zus... Ja, wat daarvan? Dat is de enige verhouding die niet staat onder de wet der verandering. Maar als die verhouding nu is niet... Niet? Niet ons is. Niet de onze, wat bedoel je daarmee? Het is beter als ik het je maar ronduit zeg, Alfred. Ja, zeker. Doe dat maar. Ik heb het recht niet om de naam van jouw vader te dragen. Asta, wat is dit? Lees de brief van mijn moeder maar, dan zul je het begrijpen. Ik kan het niet begrijpen. De gedachte niet te bevatten. Asta, jij zelf dus niet. Je bent mijn broer niet, Alfred. Ja. Wat voor verandering brengt dat nu eigenlijk in onze verhouding? In de grond helemaal niets. Maar dat verandert alles, Alfred. Onze verhouding is nu niet meer die van broer en zus. Nee. Maar daarom toch nog even heilig. En heilig zal die altijd blijven. Maar vergeet niet dat die nu valt onder de wet der verandering, zoals je daar straks zei. Nee, jij daarmee dat... Geen woord meer. Mijn lieve Alfred. Zie je deze waterlelies? Die zijn van de soort die opschieten uit de diepste grond van het water. Ik heb ze voor jou geplukt. Daar waar de vijver uitloopt in de fjord. Ze zijn als een laatste groet van kleine Eyolf. Van Eyolf daar ginds, of van jou? Van ons beiden. Asta. Eyolf. Vergevingsgezindheid, flexibiliteit, vrijgevigheid, eerlijkheid, idealisme, rechtvaardigheid, beleefdheid, loyaliteit, bescheidenheid, orde, geduld, maat, rust, volharding, dankbaarheid. 7.
trouw een 7. Verantwoordelijkheid 10. Hé, hoor ik daar een 10? Ja. Wat krijgt er in de 10? Verantwoordelijkheid. Oh, daar is helemaal niks mis mee? Nee. Dat is gewoon helemaal goed. Ja, het is 9, ja. Verantwoordelijkheid 9. Ja, dat begrijp ik niet. En dat zijn we van 10, maar dan krijg ik nog deze 9. Ja, misschien heb je gelijk. Je zult wel gelijk hebben. Een 10, dat geeft je niet, hè, een 10. Nee, het is 9. Verantwoordelijkheid 9. Ja. Moet. Hoeveel van je 9 heb je? 70 of zo. Zo, kom je eraan? Gewoon opgezocht op internet en dan uitgeprint. Wat heb je naar gezocht? Wat heb je ingetoetst? Deugden. Echt waar? Mm-hmm. Oh. En ondeugd, heb je dat ook geprobeerd? Nee. Ik ga mezelf toch niet in negatieve richting ontwikkelen. Oh, nee, kwalijk. Ja. Zeg, en wat heeft dat nog tot het laagste cijfer gekregen? Ja. 7. En wat voor cijfer heeft dat gekregen? Een 3. Nee, dat is echt weinig. Ja. Mm-hmm. En waar ben jij zo weinig enthousiast over? Ja, dat weet ik niet. Ja, dat weet ik wel. Nou, kom op. Het leven. Huh? Het leven, maar ik wil nu graag mijn lijst afmaken, mevrouw. U drijft mij altijd in een hoek. Ik doe helemaal niks. Ik ben er nauwelijks. Ik ben een kabouter. Een kabouter? Ja, kabouter. Ja. Niet elke kabouter heeft een punt, dus op. Ik geloof niet in kabouters. Nou, dan ben ik een echt klein piepklein varkentje. Maar het uit, ik ben er, ja. Trouwens, jij bent er ook, hè? Ja. Ja, daar moeten wij het mee doen. Nou, wat staat er weer op die rare lijst? Rust. En? 1 puntje. Oeh, dat is voor mogelijk nog slechter, dus. Al die rare puntjes. Het is misschien vandaag een 1 en misschien morgen een 10. Ja, dat klopt wat u zegt, maar kijk, uiteindelijk ga ik voor de constante. Ja, constant die bestaat. Nou ja, het enige wat constant is, is dat het allemaal absurd is. Mevrouw, sorry, ik kan hier helemaal niks mee. Ik raak helemaal in de war. Kijk, ik weet echt heel goed waar ik naartoe wil. En als wij dan een gesprek hebben elke keer, dan ben ik meteen ontregeld. Wat is er dan ontregeld? Ik weet het niet. Dat zeg je heel vaak. Ja, dat weet ik. Ja. Hoe voel je je? Klein. Klopt, ik ook. Ik voel me ook klein als jij je klein voelt. Hè? Hoezo? Vind je het vervelend om je klein te voelen? Ik weet het niet. Ik zeg het weer. Ja, ja. Ik hoor het, ja. Misschien voel ik me morgen wel minder klein. Ja, wie weet. Of misschien voel je je morgen nog kleiner. Kan ook. Of misschien verdwijn je zelfs wel in de morgen. Ja, het zal toch een keer moeten. Ik wou graag afscheid van je nemen. Ja, voor deze keer en niet voor het laatst, hoop ik. U is wel volhardend, zeg. Ja, dat moet iemand die wegen aanlegt ook zijn. Kunt u het over u verkrijgen om hier weg te gaan? Ja, ik moet weg. Ja, als u moet. En u gaat ook vannacht nog weg. Ja, ik moet ook. Ik ga met de trein. U ook? Nee, ik ga met de boot. Nou, ieder zijn eigen weg dus. Ja. Juffrouw Asta, u weet niet hoe bedroefd ik ben over kleine eieren. Ja, daarvan ben ik overtuigd. Maar ja, dat is zo pijnlijk voor mij. Wat eigenlijk is bedroefd zijn helemaal niks voor mij. Maar met de tijd gaat het wel over. Alles. Alle leed. Alle leed. Gelooft u dat? Net als een regenbui. Als u maar eerst ver weg is. Ja, dan zou ik toch al heel ver weg moeten zijn. Ja, maar dan heeft u ook immers uw grote nieuwe werk. Maar niemand om me daarbij te helpen. Maar u zult zeker wel iemand vinden. Maar niemand op de vreugde.
kan je wel een tijd lang zo stil blij in jezelf rondlopen. Maar op den duur voelt dat niet. Nee, om de vreugde te genieten moet je met je beiden zijn. Altijd enkel maar met je beiden. Nooit met meer, met velen. Nou ja, dat is natuurlijk weer heel iets anders, maar juffrouw Asta, kunt u er echt niet toe overgaan om vreugde en geluk en bezwaren met iemand te delen, hè? Met één enkele, heel alleen. Oh ja, maar ik heb daarvan al eens de proef genomen. Hm? Ja, al die tijd toen mijn broer en ik, toen Alfred en ik samen woonden. Nu ja, met uw broer, maar dat lijkt me iets heel anders. Dat lijkt me meer een tevreden leven dan eigenlijk geluk. Oh, maar heerlijk was het toch. Ja. En ik begrijp ook best dat dat een heerlijk en tevreden leven moet zijn geweest. Broer en zuster die samen hun vreugde delen. Alleen begrijp ik niet dat uw broer u loslaten kon, Asta. Ja, maar Alfred is immers getrouwd. Ja, en was dat niet hard voor u? Ja, in het begin wel. Het was alsof ik hem ineens helemaal verloren had. Nou ja, dat was dan gelukkig niet zo. Nee. Maar dat hij dat kon? Trouwen, meen ik, als hij u alleen bij zich kon hebben. Ja. De wet der verandering gold voor hem zeker ook. De wet der verandering? Ja, zo noemt Alfred het. Dat moet dan wel een hele vreemde wet zijn. Ik geloof er niet aan, absoluut niet. Oeh, wie weet of u met de tijd nog niet aan die wet zal gaan geloven. Nooit van mijn leven, maar juffrouw Asta, luistert u eens. Wees verstandig op dit punt, voor dit moment. Nee. Laat ons alsjeblieft daar niet weer over beginnen. Jawel, Asta, ik kan je zomaar niet loslaten. En je broer heeft immers alles gekregen wat hij wou. Hij leeft heel gelukkig zonder je. En nu dit er nog bij, wat met één slag je hele positie hier in huis verandert. Maar wat bedoelt u daarmee? De dood van het kind? Wat anders? Ja, kleine Eyolf is weg, ja. Ja, en wat heeft u hier dan nog te doen? En voor die arme kleine jongen hoeft u niet meer te zorgen. U heeft geen taken, geen plichten hoeven na. Hou voor, alstublieft! Drink toch niet zo aan! Ja, Asta, ik zou toch wel gek moeten zijn als ik niet al het mogelijke beproefde. Eén deze dagen verlaat ik de stad, ik ontmoet je daar niet meer en zie je voor lange, lange tijd niet meer terug. En wie weet wat er in die tussentijd allemaal gebeuren kan. Bent u misschien toch bang voor de wet der verandering? Nee, volstrekt niet. Maar ja, er valt ook niks te veranderen bij jou, want je geeft toch niks om mij. Dat zie ik wel. Maar je weet heel goed dat ik het wel doe. Ja, maar toch lang niet genoeg. Niet zoals ik het begeer. Lieve God, Asta, dit alles is toch eigenlijk zo dwaas mogelijk van je. Achter vandaag of morgen ligt misschien ons hele levensgeluk op ons te wachten. Wij laten het liggen. Zullen we daar later geen berouw over krijgen? Dat weet ik niet. En toch moeten we alle blijde mogelijkheden laten liggen. Dus ik moet mijn wegen alleen maken. Maar ik zou zo graag willen dat ik erbij kon zijn. Ja, zou je willen als je kon? Ja, dat zou ik graag willen. Maar ja, je kan dus niet. Zou je tevreden zijn met mij maar half te hebben? Nee. Nee, helemaal en onverdeeld wil ik je hebben.
vraag me af, en daarom ben ik op u gekomen. Hoe is doelloos om iets zonder doel te doen, zonder iets dat er gewoon is? Ja, heel prettig, kunt u mij dat uitleggen, want ik krijg dat niet goed samen. Zou het kunnen zijn dat als ik alles loslaat, dat dan ook een doel heeft? Want ik krijg dat niet samen. Kan iets niet constructief zijn? Kan iets er gewoon zijn? Heeft het een doel dat u geen antwoord geeft? Kunt u mij een antwoord geven op de vraag of ik iets doelloos kan ervaren? Kunt u mij daar een antwoord op geven? Het wordt al zo akelig donker. Het is mij net alsof grote, wijd open ogen mij aankijken. Maar al was dat nu zo, Rita lief, voor die ogen moest je toch niet bang zijn? Hoe kun je dat nu zeggen? Niet bang zijn? Asta, ik bid je om alles blijf hier, bij Rita. Doe het dan, want Alfred en ik kunnen alleen het verlies en het verdriet niet dragen. Zeg liever de vroeging en het berouw. Hoe je het ook noemen wil, Alfred, maar wij beiden kunnen het niet dragen. Asta, ik smeek je om alles, blijf hier en neem Engels plaats in. Eilofs plaats, niet waar over, dat mag zij. Als zij wil en kan. Jij noemde haar immers vroeger je kleine Eilof. En voortaan moet ze onze Eilof zijn, Alfred. Eilof zoals ze vroeger was. Blijf en neem ons tegen als dat met Rita en met mij is. Met mij, je broer. Nee, ik kan niet. Borgheim, hoe laat vertrekt de boot? Zo terstond. Ja, dan moet ik aan boord. Wil je met me meegaan? Of ik wil, ja. Ja. Ah, zo. Ja, dan kan je niet bij ons blijven. Dank voor alles. Vlucht jij voor mij? Ja. Ja, en voor mezelf. Kom dan. Daar komt de boot, Rita. Oh, ik durf niet naar te kijken. Durf je niet? Nee. Want het heeft een rood oog en een groen oog. Grote, gloeiende ogen. Dat zijn immers maar de lichten. Nee, Alfred, nee. Voortaan zijn het ogen voor mij. Die staren mij aan vanuit het donker. En in het donker ook. Nu leggen ze aan. Waar leggen ze aan? Wel, aan de steiger, zoals altijd, Rita. Hoe kunnen de mensen daar niet aan leggen? Ja, het leven is onbarmhartig, Rita. Ja, de mensen zijn harteloos. Ze ontzien niets, nog de levenden, nog de doden. Dat is waar. Het leven gaat zijn gewone gang, precies alsof er niets gebeurd was. Ja, maar er is ook niets gebeurd, Albert. Voor anderen, alleen voor ons beiden. Wat ik echt heel graag wil lezen is de publicatie van Fischer over clowns en pantomimes. Dat schijnt echt een heel interessante publicatie te zijn, vanuit een heel ander perspectief schrijft hij natuurlijk, die Fischer. Interessant boek en iets van Virginia Woolf sowieso. De Immoralist, dat is een titel van Gide, die kan ik bestellen, dat is de vertaling dan. Maar ja, ik zat een beetje te twijfelen of het Frans of het Nederlands te lezen. Dostoevsky sowieso, Kafka. Anders ga ik echt dood. Kafka moet ik zeker bij. En Lady of the Histoire de Vie van Sand, dacht ik, of iets van Volker misschien ook. Zeker Heidegger is het tijd herlezen. And the Way We Live van Susan Sontag, want ja, dat heb ik nodig.
En zo 3 of 4 boeken per week, anders dan heb ik het zoek. Leef je dan nog wel? Of is dit leven? Nou, lezen en leven, dat kan alle twee. Ja. En gelezen worden? Want dat wil je toch eigenlijk? Je wilt toch eigenlijk schrijven? Ja. Nou, dan moet je dat toch doen? Ja. En kijken. Heel goed kijken. Heel goed kijken naar wat je ziet. En heel goed zien wat je bekijkt. Ik durf het niet. Nee? Ik ben echt bang voor wat ik zien zal. Of ik kan heus wel kijken, maar wie ben ik om daar iets van te vinden? Nou ja, zeg, jij bent de enige. Nou, dan ook echt werkelijk de enige die daar precies van kan vinden wat hij vindt. En dan zie je het wel. Vroeger wist ik het al precies. Ik wist al precies wat ik dacht. En ik wist al precies wat ik voelde. En nu weet ik het de hele tijd niet meer. Misschien vind je die gedachten niet zo leuk. Is dat het? Weet ik niet. Misschien is dat. Kijk, dromen die komen en gaan, dat gaat allemaal vanzelf. Daar hoef je niks voor te doen. Maar verder is het heel hard werken. Keihard werken. Echt waar. Volgens mij is het ook het meest ingewikkeld om jezelf niet voor de gek te houden. En gewoon te zien dat het meestal van wat voor een flauwekul is. Ik denk dat het 99% flauwekul is van een. Is helemaal niet erg hoor. Maar ja, je moet het wel zien. Je moet het durven zien. Je moet het durven bekijken. Anders ben je bewusteloos. Ja, maar ik ben bijna bewusteloos. Ja, zie je, dat had ik gezien. En dat mag niet. Je mag. Je mag alles. Hoor je, Alfred? Nu luiden ze weer. Dat is de bel van de boot. Aanstonds gaat die mee. Die bel die meen ik niet. De hele dag heb ik het al in mijn oren gehad en nu luiden ze weer. Mag ik jou iets vragen? Zeg, hallo. Hallo. Mag ik jou iets vragen? Nee? Ja. Ja, natuurlijk. Waarom ben jij hier? Waarom ik hier ben? Geen idee. Gewoon toeval. Je vergist je, Rita. Nee, Alfred. Nee. Ik hoor het heel duidelijk en het klinkt als doodsklokken. Langzaam. En steeds dezelfde woorden. Woorden? Welke woorden? De kruk die drijft. De kruk die... Ik heb niet dat jij mij volgt. Sorry. Ik zou ook liever ergens anders zijn. Maar ja, ik ben er helemaal. Jij moet dit ook kunnen horen, lijkt me. Ik hoor niets, Rita, en er is ook niets. Jawel, je kunt zeggen wat je wil, ik hoor het duidelijk. Nu zijn zij aan boord, Rita. Je hebt toch niet gehoord? De kruk die drijft. De kruk... Wil je het niet? Ik heb zoveel wel of niet gewild. En heeft daar dan niemand naar geluisterd? Ik ben wel een beste. Dan gebeurde er weer wat, of juist niet. Een toeval, het loopt. Ja. Fortuna. Zou jij kunnen stoppen? Nou, is dat nou waar, zeg. Goed, wat denk je dat ik het beste kan doen? Dat weet ik niet. Nou, wat denk je dat ik moet doen? Wat je ook doet, je moet vandaag beginnen, want morgen is opeens vandaag. Stapje voor stapje je eigen Mount Everest beweegt. Je moet niet blijven als er nou iets dat er niet is. Ik zeg dat Asta en Borgheim nu aan boord zijn en al onderweg. Asta is weg. Nu zal jij zeker ook al gauw weggaan. Wat wil je daarmee zeggen? Nou, dat je zuster wel zou volgen. Heeft Asta iets gezegd? Nee, Alfred, je hebt zelf gezegd dat het eigenlijk om Asta is dat wij bij elkaar gekomen zijn. Ja, maar
Jij zelf hebt mij weten te boeien in ons samenleven. De wet der verandering zou ons misschien toch bij elkaar kunnen houden. Alfred, er is een verandering in mij gekomen. En dat voelt heel pijnlijk. Pijnlijk? Ja, ja, luister eens. Zou jij je werk liever kunnen opnemen? Ik zal voortaan met weinig tevreden zijn en ik ben bereid je te delen met je boek. Waarom? Alleen om je hier bij mij te houden. In mijn nabijheid. Maar Rita, ik kan jou zo weinig helpen. Ja, maar misschien zou ik jou kunnen helpen. Met mijn werk, meen je? Nee, met je leven. Mij dunkt dat ik eigenlijk niet meer te leven heb. Alfred, laat ons samen het leven leven zo lang mogelijk. Leven, ja. Jawel. En niets hebben om dat leven mee te vullen. Verlaten en leeg, alles waarheen ik ook kijk. Jij gaat bij mij weg, dat voel ik. En ik kan het je aanzien ook. Jij gaat bij mij weg. Ja. Ik geloof dat voor ons beiden het beste is. Als wij van elkaar gingen. Eén ding nog, voor ik wegga. Ja. Laat dat hele dorp daar beneden met de grond gelijk maken. Wat als jij weg bent? Ja, dan heb jij tenminste iets om je leven mee te vullen. En dat moet jij hebben. Al die oude krotten daar beneden, die moeten worden afgebroken. En wat moet er dan van al die mensen worden? Laat ze maar creperen. Laat ze maar creperen zoals ze Eyolf hebben laten creperen. En de kinderen? Het zal wel namelijk hetzelfde zijn waar die ten onder gaan. Jezelf geweld aan om zo hard te kunnen zijn, Alfred. Het is mijn recht voortaan om hard te zijn. En ook mijn plicht. Je plicht? Ja, mijn plicht tegenover Eyolf. Hij mag niet ongewroken blijven. Raad eens wat ik ga doen als jij weg bent. Wat dan? Zodra jij weg bent, dan ga ik naar het strand. En dan haal ik al die arme en verwaarloosde kinderen die daar beneden aan het strand wonen, bij mij in huis. Wat wil je daarmee beginnen? Ik wil ze bij mijn huis nemen. Jij? Ja, ik. Ja. Ik. Ja. Van de dag af dat jij weggaat. Dan zullen zij hier wezen. Allemaal. Alsof zij mijn eigen kinderen waren. In de plaats van onze kleine Eyolf. Juist, Alfred. Juist. In de plaats van onze kleine Eyolf. En ze zullen wonen in Eyolfs kamers. Ze zullen spelen met Eyolfs speelgoed. Ze zullen leren uit zijn boeken. En ze zullen beurt om beurt op zijn stoel aan tafel zitten. Dat klinkt als pure krankzinnigheid. Ik zou geen mesterwereld weten die minder geschikt is voor zoiets dan jij. Dan zal ik mijzelf daartoe opvoeden, mij oefenen en ontwikkelen. Als het je volle ernst is, alles wat jij nu zegt, dan moet er een omkeer in jouw plaats hebben gehad. Ja, die heeft ook plaats gehad. En daar heb jij voor gezorgd. Jij hebt een leegte in mijn ziel doen ontstaan en die moet ik trachten te vullen met iets dat een beetje naar liefde zweemt. Weet jij het zeker, Rita? Dezelfde kinderen die Eyolf hebben laten verdrinken. Ja, maar bedenk dit eens, Alfred. Denk je dat we het zelf gewaagd zouden hebben? Twijfel daar toch niet aan, Rita? Ja, maar wij zijn ook maar mensen. Laat één ding je duidelijk voorop staan, Rita. Het is geen liefde die jou hiertoe drijft. Nee, dat is toch niet. Dat is toch niet. Althans, nu nog niet. Wat is het dan eigenlijk wel? Jij hebt zo vaak met Asta gesproken over de menselijke verantwoordelijkheid. Over dat boek waar jij zo'n hekel aan had? Ik heb nog altijd een hekel aan de boeken. Maar ik wil daarmee doorgaan op mijn manier. Het is niet alleen dat onafgewerkte boek, hè? Nee, ik heb nog een andere reden. Welke? Ik wil de grote, wijd open ogen voor mij zien te winnen zien. Misschien zou ik daaraan kunnen meedoen. En je helpen, Rita. Zou je dat willen? Ja, als ik maar wist of ik kon.
Maar dan zou je hier moeten blijven. Laat ons maar proeven of het gaat. Ja, laat ons beproeven. Wat doe je? Ik oefen mijn handschrift. Waarom doe je dat? Gewoon om het beter te maken. Omdat dat beter is. En wat is dat? Wat dit? Dat is de standaard. Standaard? Ja, het voorbeeld. Zo moet het worden. Oh, dat is niet van jou. Dat heeft iemand anders geschreven. Ja. Oh. En jij wil dat het zo wordt? Ja. Dat je probeert het zo goed mogelijk na te doen. Ja, zo zou je het kunnen zeggen, ja. Maar kijk, dit is de standaard. Hè. Dat is gewoon het beste. Het is het sierlijkst, het beste leesbaar. Met vaste hand geschreven, gewoon het beste. Mm-hmm. En daarom wil jij. Mm-hmm. En lukt het een beetje? Ja. Het begint te lukken. Ja. Nog niet helemaal natuurlijk, maar ik oefen en blijf oefenen. De aanhouder wint. Is dat zo? Ja, tuurlijk. Zeg, dus zometeen is jouw handschrift al het allermooiste en allerbeste. Ja. En mag ik eens iets vragen? Mm-hmm. Hoe gaat het van deze kerk? Hoe gaat het van deze kerk? Ik studeer mijn handschrift, mijn eigen handschrift, en dat pas je dan stapje voor stapje aan. Dus alle foutjes en zo, die worden dan eruit gehaald. Exact. Zeg, en mag ik nog iets vragen? Mm-hmm. Als het klaar is, hè, wat blijft er dan over van je handschrift? Ja, u zegt het, dan is het klaar. Dan is het af. Dan hoef ik er nooit meer iets aan te vragen. Wat gebeurt er dan met je oude handschrift? Waar blijft dat? Ik weet het niet. Dat laat ik achter mij. Kijk, niet iedereen kon mij lezen. Ja? Het was onduidelijk soms. En nu wordt het dit. Ja? Mag ik nog iets vragen? Nee. Echt niet? Nee, echt niet. Waarom? Ik weet het niet.